Toen ik geboren werd, had oma al acht sokjes voor mij gebreid. Ik heb dat nooit geweten of ik ben het vergeten, maar mama vertelde het. Toen ik tien was, wilde oma een trui voor me breien. En dat wilde ik wel, omdat het lief was. Maar ik draag liever truien uit de winkel, want die... ...niet... Vroeg ze of ik sokken nodig had? Ik zei nooit gewoon ja. En ze breidde een sok, en toen kreeg ze reuma. In haar handen. Halverwege de tweede. Die kwam nooit meer af. Ik heb een sok. Niemand in de hele wijde wereld heeft. Dezelfde. Als ik hem draag, heeft niemand een mooier been.